Het Simmerblomke. We staan hier in Kalm en we zijn hier op zoek naar Gepke Hofstede Bruining. Zij is opgejoen door haar jongste dochter Jelly, want die vond dat haar man wel een bosje bloemen verdiende. Ze had namelijk de oudere tijd minder tijd gewoon, dus vandaar dat Jelly dacht, ze kan wel een opkikker gebruiken. Ik heb daarom weer een heel mooi bosje bloemen van Yildiz Bloemenboutique uit de Westereen. Er zit al je mooie zinnenbloemen in en nog wat oren mooie bloemjes. Dus we zullen even zien als wij haar verrassen kunnen en als ze thuis is natuurlijk. Nou, ik zal het proberen. Goedemorgen. Goedemorgen. Waar is dit? Ik ben Ilona. Ilona. Ja. Je bent eigenlijk op zoek naar je mem, denk ik, Gepke. Die is nog aan het werk. Oeh. Dat is wel jammer. Wist u wanneer dat ze thuis komt? Nou, rond is jou tol woorden. Oké. Nou, dan moeten we misschien correct even daarop wachten. Als dat mij. Jawel. Nou, we hebben hier even een schofje zitten te wachten, maar het werk van mem die rent wat uit. Ja. Dus helaas komt ze eerst nog net thuis. Dus ja, ik overhandig je dan maar bij deze blomke aan die, Ilona. Men had nog een moeilijke periode gewoon laatst tijd. Kun je daar misschien wat over vertellen? Ja, dus mem had in het laatste jaar hier haar mem verleden. Haar zuster daarna, slim ziek, niks meer rond te doen. Als gevolg die ik kwijtraken. En haar man, mijn hartklachten, werd ze wel erop me had. Dus die had wel een heftige periode achter de rug gewoon. Ja, haar man, die heid natuurlijk. Heeft hij daar nog steeds last van? Ja, die had al hier een pacemaker gekregen. Dus nu is het hart weer goed op ritme. Dus dat al je spanning en stress en dat is vervelend. Ja, doe best een dochter, maar ze had nog meer dochters. Twee dochters, ja, nog twee. Ja, ik had een oudere zus en een zusje. Ja. Nou, een van de band die had haar hier voorop, jong. Heeft je enig idee misschien waar? Nou, ik neem aan mijn jongere zusje. Ja. De jongste inderdaad, Jelly. Die vonden toch wel dat ze altijd voor iedereen kleest. Ja, klopt. Ja, dus dat verdient het wel even een mooi bosje bloem. Dus ik hoop dat het haar oorhandige kerst en met de jaarskip erbij. Helaas dat we haar net treffen, maar dan even op deze manier. Ja, nee, dat kan hetzelfde toch? Wist ook iemand die wel een simmerblomke verzinnen? Jou het on terug. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.